zal beginnen met een klein citaat dat het goed is, of wel een citaat dat het goed is, maar ik zal het dan ook wel straks omzetten in een taal die de meeste nog wel meer vertrouwelijk zal zijn. En ik ging dus met een stuk uit ja, die grote gotische bron, die heet de Tijdvertaling van de heer Wulfila, en Wulfila in een golfje uiteraard. En hij schrijft, zocht van de installeringens, woensdagmaf, adwisseling in haar studiees, raginanding, soling, culinair. Ja, geen alleen, Neda, Messina, Hwangis ook in Sineborg, Ulan, dan, ja, Jozef, Oeskalea, Oesbok, Nafarez, in der, in Bordlandis, Sirette, daar, Beet, Lachem, Luze, Iwas, Oesgarda, Adrenis, Davidis. En William is maar één, zie in vergifting was het maar Queens. Wie zal in één keer zijn? Wat dan, niet alleen toch wees van Jena, ons van het is doen, dan ons doe Beran is één. Ja, dames en heren, dat is dus eigenlijk buitengewoon verband met het Nederlands. Dat is zo direct natuurlijk, ja, begrijpelijk zou geweest zijn. Alhoewel vele eigenaren waren misschien bekend, maar ik permitteer me natuurlijk nog even dat overzetten of omzetten in het Duits van het jaar 1522. Ik kom natuurlijk terecht hier met dezelfde tekst bij de bekende heer Martin Luther, die daar in Oppersaksen dezelfde tekst heeft vertaald, maar dan 1150 jaar later. En hij maakt daarvan het volgende, ik citeer, es begab sich aber zu der Zeit, dass ein Gebot von dem Kaiser Augusto ausging, das Alter geschätzt würde. Und diese Schätzung war die allererste und geschah zur Zeit, da Quirinius Landfrieder in Syrien war. Und dann, dames en heren, volgens mij, de zin, die de sleutel is tot het juiste interpreteren in mijn interpretatie. Und wie so oft macht er sich auf ihn zu folgen. Minutenvergehen, bis man den seitlichen Stuhl hinabgesunken zu Hilfe eilte. Man brachte ihn auf sein Zimmer und noch desselben Tages empfing eine respektvoll erschütterte Welt die Nachricht von seinem Tode. Ich danke sehr. Prachtige voorlezing van mij.